staat er gewoon. Dames en heren, hartelijk welkom op de luchthaven van Enfida. Wij bezoeken u vriendelijk maar dringend nog eventjes te blijven zitten met uw stoelriem goed gesloten totdat de tekenriem vast boven uw zitplaats is uitgedaan en het toestel geheel tot stilstand is gekomen op zijn uiteindelijke parkeerpositie. Wees dadelijk voorzichtig bij het openen van de bagagebak en handbagage kan verschoven zijn en eruit vallen. Roken is pas weer toegestaan in het luchthavengebouw en alleen in de daarvoor aangegeven rokersgebieden. De lokale tijd is 8:55 in de ochtend en de buitentemperatuur bedraagt 26 graden Celsius. Voor de passagiers met eindbestemming Enfida, namens Arkefly, uw reisorganisatie, in gezag voor de wilde en de gehele bemanding wensen we een hele goede en zonnige vakantie toe. We hopen dat u een goede vlucht met ons heeft gehad en we zien u graag op de terugweg naar Amsterdam weer aan boord. Dames en heren, hartelijk dank voor het vliegen met Arkefly en graag tot ziens. Voor de passagiers die nog met ons doorreizen naar Amsterdam,